36 competitiewedstrijden, 2 play-off wedstrijden en nu haast 40 minuten spelen. En de beslissing valt in 1 enkele seconde. Nog 20 seconden te gaan. Aarde-speler Valentijn Liedmeijer krijgt de bal en kan het beslissen. Aast waarom, naar dat belangrijke moment. Want heel lang liep het er net op dat het toch nog spannend worden zou. Ares speelt het sluw. Onder de rest gaat het nog redelijk liek op. Maar daarna dit volle uit. En liep het de wedstrijd eens dienen. Ja, ik vond dat wij erg moeizaam speelden. Aanvallend waren we heel erg een beetje een stap te laat. Ik vond ons niet heel erg fris spelen. Het wordt toch nog spannend. 62-64 As, Holkom scoort en een vrije worp Mike krijgt. Maar nog een hele minuut te gaan is het dan 64-64. Want ik deze vrije worp gaat erin. Zwolle krijgt ook 2 vrije worpen. Novak maakt dwan en faalt net, scoort 2 keer. Coach Braal vreegt een time-out aan. De tactiek wordt besprutsen. De achterstand is 2 punten. Gaan ze van een 3-punter of van een 2-punter, maar nog 30 seconden te gaan. Een time-out waarbij we wit via een flarescreen de bal lieten krijgen. Iets lieten creëren en we wisten dat we met 2 schutters, David en met Valentijn op de vloer, in ieder geval moesten proberen om een 3-punter te schieten. De bal komt weer in het spul. De leader van het team, Holkom, krijgt de bal. Hij mag beslissen waar uiteindelijk onlezen mag van een 3-punter. Holkom ziet het naar een gotje. Michaels aan de linkerkant. Valentijn Liedmeijer hier. Hij krijgt de bal. Het is alles of niet. En hij valt. Het Keladiekje ontploft. Maar het is vanzelfs nog naar 10. Nog 14 seconden te gaan. Novak van Landstede Zwolle krijgt de bal. Als ze nou scoren is het alsnog 10 en komt er een 4e wedstrijd aan. Novak ziet het naar een gotje. Er wordt goed verdedigd. Michaels, Novak komt nog maar het schot. Maar hij mist. Dan nog een kans. Nee, ja, toch nog. Want de bal gaat door de sidline. Nog 1 seconde te gaan dan. Een wanhoopskot. En hij gaat mis. Het Keladiekje gaat uit zijn dak. Ares helpt voor de 2e keer de hele finale. Ik weet niet, ik kreeg de bal en kwam over een screen en ik stond vrij en ik schoot raak. Dus. Maar het is wel een risicootje toch voor een 3-punter gaan in die eindfase. Ja, maar ik vond dat we het lang genoeg uitspeelden. En uiteindelijk moet je, Tim dat aan de binnenkant wel aardig dicht. Valentijn is open en ik vond dat hij maakt gewoon een kluts 3-punter. En het is hartstikke goed dat hij het durft.